quick introduction. My name is Remy, like I said. I'm French. Dat is een kleine introductie. Ik ben Remy, ik ben Frans, I'm 32 years old. 32 jaar oud. I've been married for 6.5 years to Rebecca Ik right ben there. 6,5 jaar getrouwd met Rebecca daar. Together we have a small baby, Joanna. She's just over a year old. En we hebben samen een 1 jaar oude baby, Joanna. So I'm French, Rebecca is Estonian. Ik ben Frans, Rebecca is van Estland. Joanna is probably very confused. En jullie zijn misschien een beetje verward. But we'll see what comes out of that. We gaan wel zien wat er van haar terecht komt. Talking about Estonia, we actually were there about a month ago. En als ik het heb over Estland, vorige maand waren we daar. It felt good to travel, eh? En het was een goed gevoel om weer te kunnen reizen. After being stuck for so long, it was nice to see some family, enjoy some good food. Na een periode zo lang stil te zitten, en het was goed om tijd door te brengen met familie en goed eten. You know, meet some, actually a niece I had never seen before. Ik heb een nichtje ontmoet dat ik nooit eerder ontmoet had. And for the family of Rebecca, it was also a chance for them to meet Joanna. They haven't met her before. En voor de familie van Rebecca kregen ze ook de kans om Joanna te ontmoeten voor de eerste keer. I'd like to tell you a little story about one of the nephews there. His name is Oscar. En laat me je even een kort verhaal vertellen over een van de neefjes daar. Zijn naam is Oscar. Rebecca, remind me, how old is Oscar? Hoe oud is hij? He's 4, all Hij right. is 4 jaar oud. So Oscar is a very wild little guy. En Oscar is een heel wilde jongetje. It's the kind of guy, you know what he plays with at 4 years old? Weet je waar hij mee speelt op zijn 4-jarige leeftijd? They give him a hammer and nails and a piece of wood. Ze geven hem een blok hout en een hamer en nagels. Because he's just like that. He just likes the things that look dangerous. En hij houdt gewoon van die dingen die er gevaarlijk uitzien. And as you can expect, at some point he broke a bone. En je kunt het al verwachten, maar op een bepaald moment heeft hij een van zijn botten I gebroken. just realized, not with the hammer, eh? Nee, niet met de hamer. Niet met de hamer. No, I don't know exactly what he was doing, but he broke his leg and he had to wear a cast all the way to the knee. Ik weet niet wat hij deed, maar hij had zijn been gebroken en hij was in het gips tot boven zijn knie. And he had to keep it for 6 weeks. En hij moest het 6 weken lang aanhouden. And because of that, he had to walk a bit funny, right? En I'm daarom not moest sure I'm hij doing this right. een beetje raar rondlopen. Yeah, and after 6 weeks, they removed the cast and we were hearing the stories of how it went for him. En na 6 weken werd de gips verwijderd en hoorden we de verhalen van hoe het met hem ging. He actually kept on walking funny. En hij bleef eigenlijk heel raar lopen. And he was used to people getting things for him that sometimes he would sit and he'd say, get me some water. En hij was gewend dat mensen voor hem dingen gingen halen. Dus hij bleef zitten en zei van, nou, kun je me even wat water halen? And they had to tell him, say, Oscar, you're not wearing a cast anymore. En ze moesten vertellen, hey Oscar, je zit niet meer in het gips. You can do it yourself. Je kunt het zelf doen nu. And it just reminded me of the verse that actually we're using as a theme for this month. En het herinnert mij aan dit vers wat we gebruiken als vers voor het thema van deze maand. And you can find it in Isaiah 43, 18 to 19. En je kunt het vinden in Jesaja 43, van 18 tot 19. And it says this, forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up, do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. God is doing a new thing. God doet iets nieuws. He's bringing the change. Hij brengt de verandering. We're just heading into Vision Builders, as you saw. Dus zoals je net gehoord hebt, gaan we Vision Builders seizoen in. And the new thing is very evident for us here. En het nieuwe is eigenlijk heel evident voor ons. This building that you're in is going to go next year. Dit gebouw waar je je nu in bevindt, gaat plat And God's volgend jaar. bringing the new thing, a complete new building for us. En God brengt ons een heel nieuw gebouw. And even more, I think all of us here, En zelfs te meer, iedereen van ons hier. actually I hope that if you are here is for the same reason as me, Dus ik hoop als je hier zit dat je voor dezelfde reden hier bent als ik. is that we want a new thing as well. Dat wij ook iets nieuws willen. We want a new thing to happen inside of us. Wij willen dat er iets nieuws gebeurt We binnenin want ons. internal change. Wij willen van binnen willen we vernieuwing. And we definitely want this change to be positive, right? En we willen dat deze verandering positief is, toch? Okay, if that's you, you raise your hand. Who of you wants to... Wait, I haven't asked the question. Oh, ik heb de vraag nog niet gesteld, maar zo meteen mag je je hand opsteken. If in 10 years from now you want to look back and say, oh God, I am so much more damaged than I was. If that's you, raise Als your je hand. kijkt binnen 10 jaar dat je teruggaat en zegt, oh God, ik ben echt nog meer gebroken dan vroeger. Oh, I wish that next year I will be completely emotionally unstable. Of als je zegt van, oh, volgend jaar wil ik echt helemaal emotioneel onstabiel zijn. I mean, that doesn't make sense, right? Dat klopt toch niet? So maybe when I said you are here because you want the new thing, you were like, oh, I'm not sure. Maar misschien als je hier bent en ik zeg van, nou, je wilt iets nieuws, dan denk je van, ik ben er niet zeker van. But now I'm saying this and you're like, oh yeah, totally, I want that. Maar als je dit hoort, denk je van, ja, dit wil ik zeker. We want the new thing inside of us to happen. Nee, we willen iets nieuws dat van binnen in ons gebeurt. And my message today is actually quite simple. It doesn't happen unless there is commitment. En mijn boodschap is eigenlijk heel simpel. Het gaat niet gebeuren als er geen toewijding is. In Hebrews
10, it says this. En in Hebreeën 10 staat het volgende. Let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Let us not give up meeting together as some are in the habit of doing, but let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. Let me tell you a little story. So I told you I am French, right? Dus laat me je een verhaal vertellen. Je weet, ik ben Frans. I maybe lied a little bit. En ik heb een klein beetje gelogen. The reason I'm saying this is because I don't feel so French anymore. En de reden waarom ik dat zeg is omdat ik niet helemaal meer Fransman voel. I've moved out about 12 years ago. Ik ben er 12 jaar geleden vertrokken. So when I go back, I don't get the jokes anymore. Dus wanneer ik terug ga, dan begrijp ik de grapjes niet meer. I don't understand the cultural references that they make anymore. Ik begrijp de cultuur, de referenties naar de verschillende cultuurdingen begrijp ik niet meer. I definitely kept all of the convenience of being French. En ik hou wel vast aan alle prettige dingen van het Frans zijn. I can go into that country freely. I can read the signs, speak the language. Ik kan vrij het land binnengaan, ik kan alles lezen, de borden. I can say one word that all of you cannot say. Ik kan één woord zeggen wat jullie niet kunnen zeggen. And that's the word croissant. En dat is right? het woord croissant. Just get it right. It's croissant, nothing else. All right? Het is croissant en niets anders. Yeah. So I kept all of the convenience, but Dus I definitely gave away my commitment. Dus ik heb al het gemak gehouden, maar ik heb mijn toewijding die heb ik verloren. I don't make my life there. Ik heb mijn leven niet meer daar. And because of that, I can definitely feel a bit at a distance with the people of France. En daarom kan ik me ook een beetje op een afstand voelen met de mensen in Frankrijk. I'm not contributing in any way to France. Ik maak helemaal geen bijdrage aan Frankrijk. I pay my taxes here. Ik betaal belastingen hier. I don't, you could say I have no idea of what French culture looks like today. Je zou kunnen zeggen dat ik echt helemaal geen idee meer heb hoe de Franse cultuur er op dit moment uitziet. And even less, I don't know where it's heading towards in the future. En zelfs nog meer, ik weet ook niet welke richting het uitgaat in de toekomst. What makes the difference is living there, is that right? En het enige verschil is dat ik daar niet meer leef. And it's a bit the same with us, with our Christian walk with God. En dat is eigenlijk precies hetzelfde met onze christelijke wandel met God. It takes of us to live there. Het heeft iets van ons nodig om daar te wonen. We can all keep the convenience of being French, and that is freely given to you. We kunnen al het gemak houden van Frans te zijn en het wordt je vrijgegeven. And obviously, I mean, being Christian, you understand the analogy. En als ik zeg van als je christen bent, dan begrijp je de analogie toch? You get all of the benefits of freedom in Christ. Dus je krijgt alle voordelen van de vrijheid in Christus. You get hope in time of despair. Je krijgt hoop wanneer je moeilijke tijden You meemaakt. get encouragement when you feel down. Je krijgt bemoediging wanneer je je neergeslagen But voelt. the reality is when you give up your commitment, Maar de realiteit is wanneer jij je toewijding opgeeft, is that you have no idea what God is up to right now. dat je helemaal geen idee hebt wat God aan het doen is nu. And you also have no idea where he's heading towards. En je hebt ook geen idee van waar hij naartoe gaat. Vision builders, we want to be part of the change, right? That's what Dus we read on the screen. Vision Builders willen we deel uitmaken van de verandering, toch? And today is Serve Sunday. En vandaag is Serve Sunday. My goal is quite simple. I want to show you that by committing to serving, En ik wil je heel simpelweg aantonen dat wanneer jij je toewijdt aan het dienen, that's actually the key to the lasting change you want to see inside. dat de sleutel is om een langdurige verandering van binnenin je mee te maken. There is something that opposes the change that you want to see. Want er is ook iets dat tegen die verandering daartegen ingaat. And that's your convenience, your comfort. En dat is jouw gemakzucht. We fight the spirit of convenience and comfort Wij vechten het gevecht tegen het gemak en het comfort. by committing to serving. Door ons toe te wijden aan te dienen. It is commitment, not convenience, that makes the change. Het is toewijding, maar niet de gemakzucht die verandering brengt. So you might think, oh, they're trying to manipulate me into serving. En nu denk je misschien, ze zijn me aan het manipuleren omdat ze ervoor willen zorgen dat ik ga dienen. Yeah, because they need so many volunteers. Want we hebben zoveel vrijwilligers nodig. You know what? Yes, we do need a lot of volunteers. En ja, we hebben veel vrijwilligers That's nodig. because the vision that we have exceeds the resource that we have Maar at dat the is omdat moment. de visie die we hebben, die gaat de middelen te boven die we nu hebben. And by the way, if you ever go into a church and they don't have that sense that they need more people, they're En probably steady. als je ooit in een kerk zou binnenlopen en ze hebben niet dat gevoel van dat ze meer middelen nodig hebben, dan zijn ze eigenlijk plafonneren ze. You know, I serve God in church, Weet je, ik dien God in de kerk. and it is not because I am needed, though, En niet omdat ze mij nodig hebben, but it is because I need it. maar omdat ik het nodig heb. You see, we definitely want you to serve and join teams, Maar weet je, we willen zeker dat jij deel uitmaakt van een team en dat je gaat dienen. but the reason is because we think it's really good for you. Maar de reden daarvoor is omdat we denken dat het heel goed is voor jou. We think that the change that you want to see happen in your life happens when you serve. Omdat we ervan overtuigd zijn dat de verandering die jij wilt zien gebeuren in jouw leven, dat die komt door te dienen. It is about what happens on the inside, right? Want het draait echt om wat er van binnen Yeah. gebeurt.
I remember when I was in a discipleship school, it's a program I followed a few years back. Een paar jaar geleden volgde ik een discipelschapsschool. And I was studying the Bible. En we bestudeerden de Bijbel. And I had one student who was in the class with me. En ik had 1 student samen met me in de klas. He liked to ask what he called the hard questions. En hij hield ervan om wat wij zouden zeggen de moeilijke vragen te stellen. You know, the type of questions like, what came first, chicken or the egg? Dus, wat kwam er eerst, het kip of het ei? Or were there ever dinosaurs? Of hebben er ooit dinosauriërs bestaan? If yes, how old are they? En als je ja zegt, hoe oud zijn ze dan? Did it really take 7 days to create everything that we know? Was er echt maar 7 dagen voor nodig om alles te scheppen? I have to be honest with you guys, that was so annoying. En weet je, ik zal eerlijk zijn, ik vond het heel irritant. And actually one day one of the teachers said to him this. Maar op een dag zei een van de leraren tegen hem. He said, you know, you can read the Bible through and through. Hij zegt, je kunt de Bijbel van voor naar achter lezen. And you might get answers. En je zult antwoorden vinden. But you also might not. Maar je zult ook misschien geen antwoorden vinden. The reason for it is because the Bible wasn't written to answer all of those questions. En de reden ervoor is dat de Bijbel niet geschreven is om al die vragen te beantwoorden. It was written to answer one question only. Het is geschreven om maar 1 vraag te And beantwoorden. it was the question of why Jesus? En de vraag, waarom Jezus? Why did we need him? Waarom hebben we hem nodig? Why did God need him? Waarom had God hem nodig? And you know, when you read the Bible with that in mind, En wanneer je de Bijbel leest met dat in je achterhoofd, what is super interesting is you start to see what is the answer that God brings. dan is het heel interessant, want dan begin je het antwoord te zien dat God aan het brengen is. And that answer is simple. He wants our hearts. En het antwoord is heel eenvoudig. Hij wil onze harten. There is a broken relationship that he's trying to restore. Er is een gebroken relatie die hij wil herstellen. You see, God is in the business of hearts. Weet je, God, al zijn werk gaat om het werk in het hart. His primary goal is changing hearts. Zijn primaire doel is om harten te veranderen. That means that his primary goal is not to change our circumstances. Dus zijn primaire doel is niet om onze omstandigheden te veranderen. It is not to change our political environment. Onze politieke omgeving te veranderen. It's not even about to change our financial environment. Het gaat niet eens om onze financiële wereld te veranderen. You know, if you pray about these things, God is powerful to answer. En als je over al deze zaken bidt, dan weten we dat God krachtig genoeg is om dingen te veranderen. But it isn't number one as an agenda. Maar het is niet zijn nummer 1 punt in zijn agenda. He wants to change your heart. Hij wil jouw hart veranderen. Isn't that a challenging thought? Because how much of our prayer time is spent praying about our circumstances? Is dat geen uitdagende gedachte? Want hoeveel tijd brengen we niet door om te bidden en over onze omstandigheden? Oh God, open the door for me there. Oh God, open de deur voor me daar. God, intervene in this situation. I need your help. Oh God, kom in deze situatie. Ik heb uw hulp nodig. And our prayer time becomes selfish. En ons gebedsleven begint heel gericht te zijn op onszelf. It becomes about God, do something for me. Het draait helemaal om God, doe iets voor mij. And I really wonder how much of our time praying is spent on asking God about what He's most interested about. En ik vraag me af hoeveel tijd we doorbrengen in gebed waarin we vragen, God, wat wilt u? He wants to change hearts. That's simple. Hij wil harten veranderen, heel eenvoudig. You know, the Jews at the time, they expected a king to come. Weet je, een tijd geleden verwachten de Joden dat er een koning zou komen om hen te bevrijden. They heard all kind of prophecies about a Messiah that would come. Dus ze hoorden al deze profetieën van een Messias die ging komen. And he would take over the enemy. And at the time that was the Romans. En hij zou de vijand overwinnen. En in die tijd waren dat de Romeinen. What a disappointment it was to them when Jesus came as a simple man. Maar wat een ontgoocheling was het toen Jezus kwam als een hele eenvoudige man. And they asked him, are you going to overtake the Romans? En ze vroeg hem, ga jij de Romeinen overwinnen? Are you going to raise an army and fight? Ga je een leger oprichten en vechten? And Jesus said, the kingdom I built En isn't Jezus- of this world. En Jezus zei, het koninkrijk dat ik ga bouwen is niet van deze wereld. Guess where that kingdom is? En raad maar eens, waar is dat koninkrijk? It is in our hearts. Het is in ons hart. The whole point of the Bible Het hele doel van de Bijbel is God trying to say, man, I want your heart. is God die zegt van, hey, ik wil jouw hart. It is about the change that happens on the inside. Het draait helemaal om de verandering die plaatsvindt van binnen. It causes character shaping. En het veroorzaakt dat je karakter gevormd wordt. And the change that God operates in us produces abundant life. En de karakterverandering die God teweeg brengt van binnen verandert heel je leven. You know, I think very often we hear a message around us. En ik denk heel vaak horen die boodschap rondom ons. And it's almost like they're saying, just live your life small. En het is alsof ze zeggen van, houd je leven maar klein. You know, it sounds like this. En Man, het klinkt een beetje als het volgt. they say, take it easy, chill. Kom aan, chill, relax. If it feels difficult,
probably isn't meant for you. Als het heel moeilijk aanvoelt, dan is het waarschijnlijk niet voor jou. If it's challenging, it's not meant to be. Als het heel uitdagend is, is het niet voor jou. You know, you're not supposed to have to struggle so much. Het is niet de bedoeling dat je zo moet worstelen. Just enjoy life, take it easy. Dus geniet gewoon van het leven. But you know actually what that message is saying? Maar weet je eigenlijk wat die boodschap brengt? People are actually saying, maybe without realizing, Mensen zeggen het misschien zonder dat ze het realiseren. but they're saying your comfort should be your priority. Ze zeggen eigenlijk, jouw comfort zou jouw prioriteit moeten zijn. But there's a much bigger purpose in life. Maar er is een veel groter doel in het leven. Just like Judith was referring to. En net waar Judith het ook over had. Peter had to step out of the boat to experience a miracle. Petrus moest uit de boot stappen om een wonder te ervaren. It is a very common picture that became now into Christian circles that the boat is our comfort zone. En het is een heel algemeen beeld eigenlijk wat in de christelijke wereld waarbij we zeggen dat de boot eigenlijk de comfortzone is. It requires us to step out of a current environment. En er wordt van ons verwacht dat we een stap zetten uit de huidige omgeving of omstandigheid. To walk on water. Om op water te gaan lopen. You know, your life wasn't meant to be small. Weet je, jouw leven is niet bedoeld om klein te zijn. God describes you as a masterpiece. Want God beschrijft je als een meesterwerk. And he's not a museum keeper. En hij is niet degene die het museum bijhoudt. He doesn't want you to be a masterpiece just to hang on a wall. Hij wil niet dat jij een meesterwerk bent dat gewoon aan de muur hangt. He wants you to be a masterpiece of life. Hij wil dat je een meesterwerk bent van leven. He wants that you bring greatness around you. Hij wil dat jij grootsheid brengt in de wereld rondom je heen. He wants you to experience miracles in your life. Hij wil dat je wonderen ervaart in je leven. He wants that you expand your world. Hij wil dat je je wereld uitbreidt. And he wants to be expanded in your world. En hij wil uitgebreid worden in jouw wereld. Psalm 37 says this. En in Psalm 37 staat het volgende. And it's verse 5 and 6. Vers 5 en 6. And it says, commit everything you do to the Lord. Trust him and he will help you. He will make your innocence radiate like the dawn, and the justice of your cause will shine like the noonday sun. Isn't there a beautiful promise in that verse for us? Zit daar geen wonderbaarlijke belofte in deze boodschap, of in deze vers? The first word used is commit. En het eerste woord is toewijding. And that's intentional because commitment is what brings change, right? En dat is omdat toewijding brengt verandering. And the promise is that because of that you will radiate. En de belofte is dat je daardoor zal schijnen. You will be bigger than you appear now. Je zult groter lijken dan je nu bent. Your life would expand. Je leven zal zich uitbreiden. And you will shine like the noonday sun. En je zult schijnen als het morgenlicht. You know, there's one thing I've learned when I was in Estonia. Weet je, er is één ding dat ik geleerd heb toen ik in Estland was. And I was making a joke about this just before the service. En net voor de dienst maakte ik hier een grapje over. And hopefully you get what I mean. En hopelijk begrijp je het, wat ik bedoel. So in France, when they offer you a glass of wine, you rarely say no. Dus als je in Frankrijk bent en ze bieden je een glas wijn aan, dan zeg je geen nee. Well, in Estonia, if they invite you to sauna, you cannot say no. Wel, in Estland, als je je uitnodigt om naar de sauna te gaan, dan kun je geen nee zeggen. Thing is, Maar hier is het punt. in those Nordic countries, Dus in die noordelijke landen they're not big fans of clothes in the sauna. zijn ze niet een heel grote fan van kleren dragen in de sauna. I mean, you guys don't get it yet. I had to go with Rebecca's dad, Je begrijpt het nog niet helemaal, maar ik moest met de vader van Rebecca, the youth pastor of the church that she grew up in, de jeugdpastor van de kerk waar ze in opgroeide. who happens to be Ukrainian, En hij was van Oekraïne. and you know some other people, and I was like, oh man, En een aantal andere personen. En ik dacht, oh nee, I don't want to go. ik wil niet gaan. How do I get out of this? Hoe kan ik dit ontwijken? But you can't. You just have to go and do Maar it. dat kan niet. Je moet gewoon gaan. And there's one thing I've learned doing sauna with them, because by now I've done it a few times. En ik heb één ding geleerd als ik met hun naar de sauna ga, want ik heb het al een paar keer gedaan. Is that to get the real benefit of the sauna, Om het echt een goede voordeel te ervaren van een sauna, you have to commit to stay in long enough. moet je toegewijd zijn om er lang genoeg in te blijven. If you just step in for 2 seconds and you go out, it simply hurts. Als je maar een paar seconden naar binnen gaat en weer naar buiten, dan gaat het gewoon pijn doen. But what they've taught me is every time I say I'm too hot, I need to get out,
Maar ze hebben mij geleerd van elke keer als ik denk van oh, het is te warm, ik moet eruit. they say stay a bit longer. Dan zeggen ze van blijf nog iets langer. Because that's when you get all the benefits of, your skin getting cleaned up, Want dan ontvang je al de voordelen. Dan wordt je huid gereinigd. your muscles relax. Je spieren ontspannen zich. You get all of those benefits if you stayed in a bit longer. En dan ervaar je al die voordelen als je wat langer blijft. You have to soak in a bit, right? Dus je moet je een beetje daar langer in blijven, inweken. And that's a bit the point I'm trying to make here. Sometimes you have to soak in a bit longer. En soms moet je iets laten inweken, iets langer blijven. Do you know that you and I are potatoes? Weet je dat jij en ik aardappelen zijn? I know some of you are like, oh, I'm a total couch potato in front En of dan TV. zeg je van, nou, ik ben echt een aardappel op de bank. Ja. Ik ga niet helemaal in Nederlands, maar... Aardappel op de bank. Nice. I'm going to use that. Anyways, you are a potato. And what I'm trying to make a reference to is in science, there's a thing called osmosis. Maar jij bent een aardappel. En waar ik naar wil refereren in de wetenschap is osmose. And what happens with osmosis, I'm not going to go into all of the details. En ik zal niet de hele detail van osmose uitleggen. But if you take a potato and you put it in water with blue colorant, Maar als je een aardappel neemt en het in water dompelt, waar een blauwe kleurstof in zit. and for the science minds here, you probably need some salt as well for the reaction to happen. En vooral de wetenschappers, ik weet het, je hebt wat zout nodig om de reactie te laten plaatsvinden. What happens when you leave that potato in for, let's say, a day or two, Maar als je deze aardappel daar 2 dagen lang in het water laat and you take it out, en je het er weer uithaalt, from the outside it looks the same. dan ziet het van de buitenkant er hetzelfde uit. But if you cut it in half, Maar als je het doormidden snijdt, you see that actually it turned blue on the inside. dan zie je dat het van binnen blauw geworden is. It's totally the same with us, actually. En dat is eigenlijk precies hetzelfde als bij ons. If we soak into the environment long enough, Als we ons lang genoeg laten inweken in de omgeving waar we ons in bevinden, guess where the change happens? waar bevindt zich dan de verandering? It happens on the inside. Het vindt plaats van binnen. And, attending Sundays only, En als je alleen maar op zondagen komt, which by the way is a good thing, en dat is prima, but it's not going to cause the kind of change that you want to see for yourself. maar het gaat waarschijnlijk niet de verandering brengen voor jou waar je op zoek naar bent. If I attend Sundays only, I will hear definitely some challenging thoughts. Wanneer ik gewoon zondag op bezoek kom, dan zal ik zeker uitdagende gedachten horen. I will be encouraged. En zal ik bemoedigd worden. I might have people pray over me. En heb ik misschien mensen die voor mij gaan bidden. But the real transformation, Maar de echte verandering, it doesn't really happen on Sundays. die vindt eigenlijk niet plaats op zondag. It happens when you soak in longer. Die verandert als je langer de tijd neemt om in te weken. It happens when I serve. Het vindt plaats wanneer ik ga dienen. I become more like him. Dan begin ik meer zo op hem te lijken. Like him, Jesus, who came to serve. Ik bedoel, hij, Jezus, die kwam om te dienen. Rebecca and I, we joined C3 about 4 years ago. Zo ongeveer 4 jaar geleden werden Rebecca en ik deel van deze kerk. And it was off the back of a season that we've been, actually, I can say we've been fighting a bit with depression. We've been hurt a bit. En we kwamen toen net uit een seizoen waar we echt gevochten en geworsteld hebben met depressie. En het was een moeilijke tijd. And we came through C3 just visiting one Sunday. En we kwamen hier naar C3 en we kwamen gewoon op bezoek. And we felt very welcomed. En we voelden ons heel welkom hier. You know what it says on the wall there? It feels like home. We felt that. En dat wat daar op de muur staat, it feels like home. Wij ervaarden dat. But we also were very aware that we did not belong yet. Maar we waren ons ook heel erg bewust dat dit nog niet ons plekje was. It's when I was in the service, I remember feeling God is up to a new thing in here. Wanneer ik stond hier in de dienst en ik had het gevoel van ja, God is iets nieuws aan het doen hier. We actually joined during Vision Builder season. En we werden deel van deze kerk eigenlijk doorheen een And I Vision remember Builder thinking, seizoen. man, these guys are crazy. En ik dacht, hey, die mensen zijn gek hier. They're going to build a tower. Ze gaan een toren bouwen. They're going to build a whole new building. Ze gaan een heel nieuw gebouw zetten. And I remember saying to Rebecca, they dream way bigger than I dream. En dan, ik zei tegen Rebecca, zij dromen veel groter dan ik ooit droom. And I said, God is up to something in this church. En toen zei ik van, God is iets van plan hier in deze kerk. And I knew I wanted to be part of it. En ik wist dat ik er deel van wilde uitmaken. The reality of it is it takes time, right? Maar de realiteit is dat het kostte wat tijd. But I knew 2 things that I could do that would help me accelerate it. Maar ik wist dat ik 2 dingen kon doen die het zouden kunnen helpen om hier mijn plek te vinden. One of the things that we've done is we started giving. En een van de dingen was dat we begonnen te geven. And we did something else, which is something that you do in any relationship that you want to improve, En we deden ook iets anders wat je eigenlijk doet in elke relatie die je wilt verbeteren. is you serve the other person. Dat je die andere persoon gaat dienen. So I started serving. Dus ik begon te dienen. The first opportunity I had,
De eerste mogelijke kans die ik kreeg, I joined the band, dan ging ik deel uitmaken van de band. which is by the way one of the coolest team to join. Dat is eigenlijk een van de coolste teams om deel uit van te maken. I heard the leader is great. Ik hoor dat de leiders geweldig zijn. For those who don't know, I actually lead the team, which is why. Ik leid het team. No, but I joined the team, and actually, at first when I joined, I still felt the same. I felt like, man, there's a distance between them and me. Maar toen ik in het begin deel uitmaakte van het team, voelde ik nog altijd een afstand tussen het team en mij. En waar ik me van bevond. You know, I wasn't friend with them yet. Het waren nog niet mijn vrienden. I wasn't yet part of the change that was happening. Ik maakte nog niet deel uit van de verandering die ging plaatsvinden. And like I said, I also was some sort of damaged good as well. En zoals ik al vertelde, ik was ook gebroken. And through those relationships, through me serving and soaking in, Maar door die relaties en door mij dienen, door het me laten inweken, God starting to rebuild. begon God iets opnieuw te bouwen. He started to bring the change inside of me. Hij begon de verandering van binnenin me te brengen. As a matter of fact, me standing here on this stage is a full story of redemption. Ik die hier sta op het podium, is eigenlijk een volledige verhaal en een getuigenis van herstel. At that time, I felt I was coming off a season where ministry was over for me. Want ik kwam uit een seizoen waar ik dacht dat de bediening helemaal voorbij was voor mij. And God is redeeming everything. En God verzoent alles, verlost me van And He's alles. redeeming it because I've made the commitment. En hij doet dat omdat ik de toewijding besloten heb om toegewijd te zijn. You get it? I have a very simple message today. It's one point. Begrijp je? Ik heb echt een hele eenvoudige boodschap voor jullie vanmorgen. Het is 1 punt. Is that as you and I, we commit to this. Dus als jij en ik ons toewijden, As we serve, wanneer we dienen, as we increase our commitment, wanneer we onze toewijding vergroten, God is now empowered to do the new thing inside of you. dan is God eigenlijk bekrachtigd om het nieuwe te doen van binnenin ons. Serving gets you into the water of what God is doing. Zo dienen zorgt ervoor dat je in het water komt waar God iets aan het doen is. And serving connects you with people who think big. En dienen verbindt je met mensen die groots denken. Like I said, these guys dreamed way bigger than I dreamed. Zoals je zei, ik dacht van deze mensen denken zoveel groter dan ik denk. And now I'm part of these people dreaming big. En nu ben ik deel van die groep mensen die groots denkt. And that's an expansion that happened because I committed myself to this house. En dat is een vergroting die plaatsgevonden heeft omdat ik me toegewijd heb aan dit huis. 1 Peter 4:10 says this. En in 1 Petrus 4 vers 10 staat het volgende. Each of you should use whatever gift you have received to serve others. You know, isn't it weird that whatever gift we receive isn't for us? Zo graag dat die gave die wij ontvangen hebben, dat die niet voor ons is. So, I don't know, name a gift. For example, I play guitar. Bijvoorbeeld, ik speel gitaar. It's not for me. Is niet voor mij. It's for others. Het is voor anderen. That is weird to think. Why would God do that? Dat is toch heel raar. Waarom zou God dat doen? And actually, the reality behind this is because we grow by doing it with others. Maar de realiteit is dat wij zelf groeien wanneer we het samen doen met anderen. We grow by rubbing shoulders, right? Wij groeien doordat we met schouder aan schouder dingen doen. And eventually that rubs off on you. En op een bepaalde manier beïnvloed je elkaar. Funny little story. When we joined C3, I remember we talked to a few people. Toen wij deel gingen uitmaken van C3, toen spraken we met een aantal andere personen. And Rebecca and I we remember thinking they all have good jobs. En toen dachten we, die hebben allemaal een goede banen. And we made the joke saying, oh, maybe that will rub off on us. En toen dachten wij, misschien gaat dat voor ons ook gebeuren. Guys, I'm not kidding. It actually happened. We got better jobs. En het is geen grapje, maar het gebeurde echt. Wij kregen betere banen. And I believe that, actually, you know what happened with the blue potato when you put it back in clear water? Nou, weet je wat er eigenlijk gebeurt als je die blauwe aardappel weer terug in helder water plaatst? It starts to infuse the clear water. Dan zorgt het ervoor dat het uitstraalt in het heldere water. And that clear water turns blue as well. En dat het water er rond weer blauw wordt. You see, serving, committing. Weet je, dienen, je toewijden. Doing all this, what happens then? Als je al deze zaken doet, dan weet je wat er gebeurt? Is that everything that you learn, Dat alles hetgene wat jij leert, it starts to now infuse the rest of your world. dat het de wereld rondom je heen begint te beïnvloeden. It infuses your family life. Je familieleven. It infuses your work life. Je werkleven. It infuses your relationship and your friendships. Je relaties en je vriendschappen. See, when I say you're a potato, I wasn't trying to insult you. Dus wanneer ik zei van je bent een aardappel, dan wilde ik je niet beledigen. But what I'm trying to say is like God has a purpose through your life. Maar wat ik wil zeggen is dat God een doel heeft door jouw leven heen. And not only He wants to bless you, En hij wil je niet alleen zegenen, but He definitely wants to bless others through you. maar hij wil zeker en vast andere mensen zegenen door jou heen. Serving makes us part of the change. En als we dienen, dan maken we deel uit van de verandering. And you've noticed Risky came on stage now. En je
hebt het net gemerkt, Rizky kwam net op het podium. And that's because in a moment we're going to slightly change the atmosphere. Omdat we zo meteen gaan we de atmosfeer veranderen. And we're going to go into an atmosphere which may be a bit more reflective. En we gaan even naar een moment dat iets misschien meer reflectief is. But before we do that, I want to tell you something we're going to do with groups. Maar laat me eerst vertellen wat we met groepen gaan doen. We have a bit of a strategy of what we're trying to do here. So walk with me, okay? We hebben een strategie of wat we willen doen in groups. What we're going to do in groups, and Short, who is our group coordinator, has informed all of the group leaders already. En een Sjoerd die de groepleiders coördineert, heeft hen al geïnformeerd. It's that we're going to do a gift assessment in the groups. Dus we gaan een onderzoek doen naar gaven in onze groups. It is a small questionnaire that you fill in online. Het is een kleine vragenlijst die je online invult. And what it will do is it will actually highlight what could be gifts in your life. En wat eigenlijk zal gebeuren is dat er een aantal gaven daar zal het licht op schijnen van de gaven in jouw leven. And it might confirm something you already know, but it might show something you didn't know. En het zal misschien een aantal dingen bevestigen van zaken die je al weet, maar misschien ook nieuwe dingen naar boven brengen. I won't say more because you have to go in a group to know more. En ik zal je niet meer vertellen, maar je moet deel uitmaken van een group om dat te gaan meemaken. If you're new here and you don't know how the group works, you can join actually at the end in the connect corner there. En als je nieuw bent en je weet niet wat groups inhoudt, dan kun je daar in de hoek naar de connect corner wat meer informatie krijgen. And we'll be happy to help you get into a group. En dan willen we je helpen om deel uit te maken van een group. But also what we'll do with that group, so that gift assessment, is we'll now challenge you with it. Maar als we ook die gift assessment doen in de groep, zullen we ook je ermee uitdagen. And we'll simply say, okay, for example, one of your gifts that shows up is hospitality. Want als bijvoorbeeld een van de gaven is die bij jou naar boven komt, gastvrijheid is. And we'll say, you know what, join the team of hospitality for one time. Dan zullen we misschien zeggen van, hey, maak eens één keer deel uit van het team van hospitality. So I'm talking about commitment, and then I said join one time. En dan, ik heb het over toewijding, maar doe het één keer. What we're trying to do is giving you a taste of what that could do to your life. Maar wat we willen doen is om je gewoon even te laten proeven van wat dit zou kunnen betekenen voor jouw leven. And there are 2 rewards to doing this. En er zijn 2 dingen die je zult terugkrijgen hierin. The first one is next week, next Sunday afternoon. Dus volgende week zondag middag. Yeah, we're gonna go bowling. Gaan we samen bowlen. And who is we? It's all of the volunteers. En wie zijn dat? Dat zijn alle vrijwilligers. So this is your last week to join a team. Dit is je laatste week om deel te gaan uitmaken van een team. And then you get to come bowling with us. Mag je meekomen bowlen met ons? And I'll try not to ridicule you. Nou, ik zal geen grapjes met je maken. I think I'm good at bowling. I'm not sure. Ik ben eigenlijk heel goed in bowlen. Last time I played, I was very good. De laatste keer toen ik speelde was ik heel goed. But the time before, I wasn't good. So, Maar daarvoor who niet knows? echt, nee. But anyway, and another thing that's going to happen, another benefit of actually joining the gift assessment and joining a team, Maar een ander voordeel dat je zult ervaren wanneer je deze gift assessment doet en een deel uitmaakt van een team, is that this spiritual reality that we're talking about, dat we die geestelijke realiteit waar we het over hebben, being part of the change, en deel uitmaken van de verandering, doing the new thing, het nieuwe doen, is that God is going to start that process in you. is dat God een proces zal starten van binnenin jou. So today we're talking a lot about commitment. Dus vandaag hebben we het heel veel over toewijding. And like I said, we're not shy to say, yes, we need more volunteers. En zoals ik al zei, we schamen ons niet. We zeggen van ja, we hebben meer vrijwilligers nodig. And our challenge to you is to increase your commitment. Maar onze uitdaging voor jou is om je toewijding te vergroten. Because we just can't wait to see what God is about to do. Maar we kunnen niet wachten om te zien wat God voor jou gaat doen. For this community in Zuidoost, Voor deze gemeenschap hier in Zuidoost. for what is happening in Almere and in West, Wat gebeurt in Almere en in West. but also just in general what God is about to do in your life. Maar ook in het algemeen wat God van plan is in jouw leven. We are not people who think that you've reached your best. We zijn niet mensen die denken van dat jij nu al het beste bereikt hebt in je leven. We think God has prepared greatness for you. We weten dat God grootheid voor jou bestemd heeft. We think He's mastered you. We denken dat He's mastered who you are, who you were created. dat hij helemaal nagedacht heeft over hoe hij jou gemaakt heeft. That was a tough one. I'm sorry, Farry. That's good. But God is really wanting to do something specific. Maar God wil echt iets heel specifieks gaan doen. He wants your life to mean more. Hij wil dat jouw leven nog meer betekenis krijgt. He wants you to expand. Hij wil dat je je uitbreidt. He wants you to feel a bit of the stretch. Hij wil dat je een beetje van het uitreiken en de stretch voelt. Because again, Want opnieuw, the change is about to happen.
Want de verandering staat te gebeuren. He's doing the new thing. And Hij doet iets nieuws. like I said, we're changing the atmosphere. I want to take a time of a bit more reflective now. En ik wil even de atmosfeer willen we gaan veranderen en wat meer reflectief gaan zijn. And I'd like to tell you about actually another type of commitment. En ik wil je vertellen over een ander soort van toewijding. And that's a commitment that God made to you. En dat is een toewijding die God naar jou toegemaakt heeft. In John 3:16, which is one of the most well-known verse, In Johannes 3:16, wat misschien wel het meest bekende vers is in de Bijbel. it says that God so loved the world Het staat dat God zodanig van de wereld lief had, that he gave his son. dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. As a father, I understand that verse very differently now. En als vader nu begrijp ik dit vers heel anders nu. That someone would give their own child Dat iemand zijn eigen kind zou geven for someone who is rebelling against them, voor iemand anders die eigenlijk rebelleert tegen hen. or someone who doesn't care about them, Of iemand die eigenlijk zich niks aantrekt van hen. and someone who might even not be thankful for it. En een persoon die waarschijnlijk niet dankbaar zou zijn. That's the kind of extravagant love that God has for you. Dat is de extravagante liefde die God voor jou heeft. While we were still sinners, Toen wij nog steeds zondaars waren. while we were still rebelling against him, Toen wij nog steeds in rebellie waren not ten caring for opzichte van him, hem. En het niet kon schelen wat met hem gebeurde. God had already given his son for you. Had God al zijn zoon gegeven voor jou. His commitment to you was total. Zijn toewijding voor jou is totaal. What a trait of character of God. That's amazing, isn't it? Wat een zichtbare eigenschap van het karakter van God. And maybe you're here today, En misschien ben je hier vandaag. and actually the only message that you are hearing today, En is de enige boodschap die jij hoort, it's simply this. is eenvoudigweg het volgende. Is that it is not so much about what I can do for God, Het is niet zozeer wat ik kan doen voor God, but it's about what he has already done for me. maar is het voor wat Hij reeds gedaan heeft voor jou. The efforts I make De moeite die ik doe, isn't really important right now, is eigenlijk niet belangrijk nu. but it's about what he wants to do for me. Maar het draait om wat Hij voor mij wil doen. So really, what I'm trying to tell you today is like, today God wants to come into your world. Wat ik je wil vertellen is dat God vandaag in jouw wereld wil binnenkomen. He doesn't want to be a Frenchman living abroad, Hij wil geen Fransman zijn die in het buitenland woont. who is learning about what's going on in your life by watching the news. Die naar het nieuws kijkt en probeert te leren wat er gebeurt in jouw leven. No, he wants to be king of your country. Nee, Hij wil de koning zijn van jouw land. He wants to be the one who reigns in your country. Hij wil degene zijn die regeert in jouw land. He wants to come into your life. Hij wil jouw leven binnenkomen. God wants to be part of it. God wil deel uitmaken van je leven. And when he does, he brings the change. En wanneer hij dat doet, dan brengt hij verandering. Because you realize that when I'm saying that your commitment brings change, Dan realiseer je, wanneer ik jou vertel dat jouw toewijding verandering brengt. I'm saying it's simple, but really the reality of spiritual world that's happening behind it Dan zeg je het op een heel eenvoudige manier, maar het geestelijke woord of wat er gebeurt, is is het that volgende. the change that happens, you're not the one causing it. Is dat de verandering die bij jou van binnen gebeurt, niet door jou gebeurt. As a matter of fact, every time I tried to bring change on myself, it went wrong. Eigenlijk elke keer als ik wat probeer te veranderen van binnen voor mezelf, dan gaat het fout. No, but if I put it in the hands of God, Maar als ik het in Gods handen leg, the change that happens is miraculous. dan is de verandering wonderbaarlijk. So if you feel like this could be you today, I'm going to ask everyone to close their eyes. Ik wil vragen dat iedereen zijn ogen sluit. En waar ik het over heb, als ik het nu heb over jou. If you feel like you actually want God to move into your country, Als jij echt wilt dat God jouw land binnenkomt. if you want to receive the power that is in Him, Als jij de kracht wilt ontvangen die in hem ligt. if you want the new thing for yourself, Als jij dat nieuwe ding wilt voor jezelf. if you want that, Als je dat wilt. in a moment I'll ask you to raise your hand. Dan zal ik vragen om je hand op te steken. So I just want to take a moment and think about this. En ik wil even een moment nemen om hierover na te denken. That God, your commitment to me was total. Van God, uw toewijding naar mij was totaal. And probably some of you right now are feeling a bit of a nudge on the inside. En misschien zijn een aantal van jullie die van binnen het een beetje voelen kriebelen. And if you feel anything that feels a bit different, En als je iets van binnen voelt dat hem wat anders aanvoelt. I'd like you to engage your faith and think that this is God trying to say something. Dan wil ik dat je gaat geloven dat God iets wilt zeggen vandaag. So if that is you today, what about you raise your hand right now? Dus als jij dat bent, waarom steek je je hand niet even op? Yes, thank you. Dank je. Thank you.
Dank je. He's about to do the new thing. Hij wil iets nieuws doen. He's about to change it all. Hij wil het allemaal veranderen. He's about to change the way your country is governed. Hij wil veranderen hoe jouw land geregeerd wordt. So we're going to say a prayer together. Dus we gaan samen een gebed bidden. And I'll ask everyone to repeat after me to support those who are doing it. En ik wil dat iedereen me nabidt om andere mensen te steunen. And we'll get the rest of the band back up right after this. En de rest van de band zal komen. And it goes like this. God, En ik zeg, God, thank you. I thank you for Jesus. dank u voor Jezus. Thank you that he died for me. Ik dank u dat hij voor mij stierf. I ask that you forgive me. Ik vraag u om mij te vergeven. I give you my life. Ik geef u mijn I leven. turn away from my past. Ik keer me af van mijn verleden. I commit everything to you right now. Ik wijd alles toe van me aan u. Fill me with your Holy Spirit in this moment. Vul me met uw Heilige Geest op dit moment. Thank you that you are forgiving me. Dank u dat u me vergeeft. Thank you that you have already forgiven me. Dank u dat u me al lang vergeven heeft. And I thank you that today En ik dank u dat vandaag I can say in full confidence ik vol vertrouwen kan that zeggen I am saved. dat ik gered ben. Amen. Amen. And I want to make another call. En ik wil nog een andere oproep doen. And this call is simply for all of us here. En dat is een oproep voor iedereen van ons hier. I want to give you the challenge of increasing your commitment. Ik wil de uitdaging naar je uitreiken dat je je toewijding zou vergroten. But I realize that for some of us, there's an emotional package that comes with this. Maar ik ben ervan bewust dat voor sommigen van ons er is een emotionele wrijving die daarmee te maken heeft. Some of us serving comes with stigmas. En voor sommigen van ons is dienen komt dat met een stigma. And I would like to encourage you with my story, a story of redemption. En ik wil je bemoedigen met mijn verhaal. So if that is you, we'll do the same thing. We'll ask you to raise your hand. En opnieuw zal ik je vragen om straks je hand op te steken. And I'll pray over you. En ik zal voor je bidden. And we'll believe that God will remove the stigma. En we zullen samen geloven dat God dit stigma zal verwijderen. That you can experience that abundant life that he's talking about. Dat je dat volle leven mag ervaren waar hij het over heeft. Is there anyone like this who would like to receive prayer for this? Is er iemand die daar gebed voor wilt ontvangen? Anyone that feels like the emotional attachment to serving is a bit heavy to carry? Is er iemand die voelt dat de emotionele lading van het dienen gewoon te zwaar is om te dragen? So we're going to pray together. Dus we gaan samen bidden. God, we thank you for who you are. God, we danken u voor wie u bent. Thank you that your yoke is easy. We danken u dat uw juk licht is of gemakkelijk. We want to thank you that serving you, We willen u danken dat het dienen van u it isn't something that means less of us, niet betekent dat er minder van ons is. but it definitely means more of you. Maar het betekent zeker dat er meer van u komt. And God, just pray right now that you would deal with whatever is going on the inside. En Heer, ik vraag u dat u zult gaan werken met datgene dat van binnenin ons omgaat. You bring freedom and peace, Dat u vrijheid en vrede brengt. even beyond what seems to make sense. Misschien voorbij hetgeen dat we mogelijk achten. And God, that we will be experiencing full life in you in Jesus' name. God, dat we het volle leven mogen ervaren in u in Jezus' naam. Amen. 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 So let's all stand up together. We're going to step back into worship. Dus laten we allemaal gaan staan. We gaan opnieuw in aanbidding. Yes, I think the band is ready. Thank you, guys.